Yo gasten, we zijn er weer met een nieuwe vlog en het is weer een pakketje open doen hè. Oei, ik heb het al ondersteboven vast zitten. Man, eigenlijk moet ik er orten. Truttel die, want ik er open doen. Vergeet ons het niet te liken en te abonneren en heel de rutte patat, ja ik ken het wel hè. Hopla. Het vreest ook wel weer zien in het thumbnail, want ja, anders zou je niet doen dan in dat filmpje. Dat ga je er gaan over Amerikaanse spetten open doen. Ik als ras-echte West-Vlaming ga hier Amerikaanse bazaar hebben. Ik ben echt een keer benieuwd. Kijk, ik heb dat online besteld. Ik heb een webshop, je kent dat wel gasten. En oh la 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 la. Kijk de carrières gasten. Kun je er een beetje zien? Hey, wat vind je dat? Ik ga je hier allemaal één voor één uithalen. Dat is hier dus jello. Kijk. Wacht hé. Wat dat precies is, krijg je er geen flauw gedacht van. Dat zijn hier, kijk ze, nerds. Ik ga dat hier allemaal openleggen met mijn bureau. Dat is hier het wat voor, hola, hallo. Ook voor te drinken, je moet dat lekker je water doen of zo. Oh, dat zijn hier goed spekjes uit, hè. Kijk de carrières, dat zijn er goed spekjes uit, hè. Wat hebben we hier nog? Ah, biefstek. We gaan er ook biefstek eten, gasten. Ah ja, ik zou dat ook staan in de webshop. Ik zei, ik kan dat ook bestellen, nee. Wacht, hé. Lafty Tafty. Ja, een beetje een rare naam, maar goed, zwart. Kijk hier, ze. Dat is een glazen flosselke. Wat dat er juist in zit, weet ik niet. Calipos Taste of the Island. Shake wel, je moet goed kunnen. Ocean Blue Lemonade. Een soort limonade gasten. Dat kan zeker niet slecht zijn. He. Toen hier ze Airheads 6 bars. Je moet hier ook een beetje in het Engels klappen. He. Kijk. Dat zal zeker ook niet slecht zijn. Toen nog een doosje nerds. Hopla. Toen hier, chicletjes. Kijk ze gasten, chicletjes. Maar watermeloen smaak, ik vind eigenlijk echt wel goed. De spetten uit Amerika, dat is eigenlijk wel een heel schoon speciaal verpakkingsje. Kijk de carrières. Wat dat dan mag zijn, ik heb er geen flauw gedacht van. Toen hier, ja, dat iedereen ook wel kent. Fluffy. Dat is lekker het wat, ja. Wat dat juist is, weet ik niet. Het is met marshmallow. Maar vind dat met een brood ligt er al goed veel zo, hè. Wat is dat hier? Big Rat. Kijk ze gasten. Ah ja, dat kan ook niet slecht zijn, we gaan dat hier toch onmogelijk proeven. Eerste. Nog dingen van Airheads. Hier zit Tafty, Laffy Taffy. Hey, dat is allemaal een chique gasten. Hier zit Airheads Watermelon. Eén wat met watermeloen smaak, als dat al gezien, pees ik. Hier zit een beetje oei nee, sorry. Ik was mist gasten. Er zitten hier ook twee luchtballetjes in, dat is voor de vloerbak, pees ik. Ik ga dat roosteren niet eten. Kijk, hier zit nog zo'n Airheads. Kijk, dat is eigenlijk de laatste deen. We gaan dat hier openleggen. Nog een Airheads met blueberry, raspberry. Spreek er eigenlijk juist uit. Airheads. Maar ja, ook zeker, ja. Hier een Laffy Taffy met bananen. Met bananen. En hier 3 zutte snoepjes. Wat dat mag zijn, weet ik niet. Ja, 3 zutte exemplaren. Ja. Voilà ze. Hopla. Thank you Arne. Ik heb wat extra goodies toegevoegd. Ik heb dus ook al contact gehad met dat is een meisje die een webshop heeft. Niet te groot, ideaal. Ik zeg, uw kortingscode is Arne5. Voor 5% korting op elke aankoop. Dus gasten, als je er ook spetten wilt, dat is hier dus de kortingscode. Je kunt dat hieronder in de beschrijving lezen. Arne5. En je moet toch naar hun website gaan. Ik ga hun website er ook bij zetten. En toen kan je er dus, zoals je ziet, ook spetten kopen, like van ik kan je toch zeggen, als het goed is of slecht is van eerst. Dat ziet er allemaal redelijk goed uit. En toen ja, kun je er spetten kopen naar 5% korting. Maar ik ga dat allemaal in de beschrijving onder de video zetten. Voilà ze gasten. Ik zeg dat we gaan beginnen met een
Laffy Taffy, hier zijn de heel. Met bananensmaak. Ik ga je direct eens zeggen wat ik daar wil vinden. Hopla, we doen dat ook. Oh, hey, dat ziet er met een platter gespet uit, hè. Ja, dat is zo zeker weten in voor te noteren. Echt goed. Echt wel zot, dat komt uit Amerika. Aan mij met een frak. Ik ga even moeten knabbelen, maar een beetje deuren spoelen. Amai. Hey, dat was een goed spek. Wij hadden echt een heel speciale smaak. Oh. Ik kan het niet echt zeggen dat het naar bananen smaakt. En de nasmaken is echt heel speciaal. Maar van die spekken heb ik van eens tussen gekregen en kijk er hier zijn. Dat is niet zomaar een glas water in gasten. Ik ga eerst met een bazaar een beetje aan de kant doen dat ik er nog niet heb starten. Kijk, dat is hier de Cool Eyed. Oh, kijk, je ziet wel in gasten. Een beetje met andere woorden. Voilà, het is scherp gesteld. Dat moet eigenlijk in je water doen. Water met een beetje suiker erbij. Dus ik heb dat al gedaan. Kan ik dat hier prepareren voor ik af en toe een beetje dust heb. En dat een beetje kan wegspoelen, gasten. Oh, dat ruikt straf, gasten. We gaan hier in mijn las doen en hopen dat het niet begint te skummelen, ik weet niet wat. Bah! Kijk, gasten, hoe rood dat is. Oh! Ha. Lekker veel kleurstoffen, jepla. Hup, een beetje roeren. Roeren. Hup, ik kan aan de andere kant roeren. Ja, ik zie het al, er zitten veel brokjes in. Ik kan het eventjes moeten laten oplossen. We gaan hier nog een wat proeven, nee? Ik ga weer een keer proeven dan. Man, kan ik hier niet kiezen, nee? We gaan nog een Laffy Taffy eten. Hier ze, met aardbei. Ah ja, dat kan ook niet slecht zijn, nee. De vorige Laffy Taffy was ook niet slecht. Maar vind dat wat felle kleurtjes allemaal, dat is echt speciaal. Oh, like hier in België, dat is echt heel anders dan de snoepwinkels hier in België. Kijk, zo fleurig en al hout, dat is speciaal. Hopla, maar vind en plakken. Ik ga 10 kilo voor vetten pezen, kijk. Hopla. Zeker wordt niet slecht, maar wat weer een beetje deuren spoelen, dat ik eerst kan knabbelen. Nee, niet praten met in de mond vol, hè. Hey gasten, die Laffy Taffy met de aardbei was ook niet slecht. Ook die Laffy Taffy is een rare nasmaak. Zo inademt, als een rare gevoel in de mond. En nog een keer de Cool Eyed proeven, hè. Kijk, hey, hoe rood dat komt, is gasten. Speciaal, hè. Ben benieuwd. Wow, dat is wel een beetje straf, hè, gasten. Maar het stond dat ik ook het wat heb van 5 porties. Oh, misschien was dat eigenlijk voor 5 glazen water, maar ik drink het als zuiver. Je kunt niet zeggen dat het slecht is, maar het wikkelt van de suikers. Oh. We gaan een Laffy Taffy met sherry eten. Kijk, hier zijn. Maar vind toch, gasten, dat is echt. Maar vind toch. Ik pees dat ik ga verhuizen naar Amerika, maar ja, wow, kijk, dat is een speciaal kleurtje. Pezen dat ik ga verhuizen naar Amerika, maar pezen niet als ze ermee dan over staan. Ja, tegen dat met die room krijgen. En we gaan weer een beetje deuren spoelen, hè. Hier zeg, ik heb me een Cool Eyed een beetje opverlengd met nog een beetje water. Ja, dat was de straf, hè. Dan zijn er een andere Laffy Taffy. Was ook goed, maar de beste vond ik toch wel nemen met banaan. Nu ga ik hier een keer. Oh, dat is moeilijk, ja. Dat is echt moeilijk. Hier zit de Jolly Rancher Hard Candy. Ik ga kijken eens eentje eten. Ik ga dat niet al eten, want dat is een hele zak. Oh. Ik zeg, ik heb nog maar niet een bureaustoel gekocht. Ik zou er gewoon meer in passen. Kijk, dat is een zakje ja, met ons pakjes in, ja. Eerst een bloem. Oh, maar dat is een keiharde spijlijk. Ah ja, hard candy. Dat staat er eigenlijk ook op te lezen, ja. Een hard candy is meestal keihard, hè. Maar kijk, dat is speciale dingelijk. Het zijn lekker jelletjes, maar harde jellies. Oh, maar vind toch. Maar vind toch. Dat is echt een bommetje van smaak in de mond. Wow.
Hey, dat is echt zot. We steken er in de mond en poef. Zeker niet slecht. En ik ga hier bij zien, kijk hier, jello. Hey, je kunt het wel zien, gasten. Kijk, je kunt het eigenlijk ook dat zo zien. Ja, iets wat. Veel verschil maakt het niet uit. Wat moet je daarmee doen? Dat is dus, gasten. Moet je daar kokend water bij doen. Goed mixen. 4 potjes van maken. En dat moet een soort jelly shit zijn. Het was heel raar. Ze eten dat daar als dessert blijkbaar. Het moet wel 4 uur afkoelen. Dus ik ga dat hier moeten in pauze zetten. En dan ga ik het tot morgen of binnen 4 uur. Maar ja, kijk, het is nu over 9. Bij 4 uur lijk ik alweer in droomland. Ik ga dat tot morgen testen. Dan komt heel alles in orde, gasten. Hupla. Gasten, ik voel dat mijn tanden wittelen dat ze van kapot gaan zijn. Maar we gaan blijven doorgaan. Kijk de carrière zijn. Nerds. Oh, ik zeg dat niet tegen iedereen, nerds. Dat is hetgeen wat ik nu ga proeven. Nerds Lemonade Wild Cherry. Hoe dat je dat open doet, moet nog goed zo. Hier eerst, hupla, gewoon dat zo open doen. Man. Hopla, oh dat is lekker allemaal kleine bolletjes. Kijk zelfs, wacht, ik kan kijken dat ik hier kan het doen, maar moet maken dat ik niet kunnen starten nu ook. Ho. Zie je er een klein beetje? Ja, bij jou, nee, een klein beetje. Dan ga ik hier een klein beetje een bolletje uit mijn hand doen. Dat potje hier aan de kant zetten. Kijk, ik leg nu zo'n bolletje uit mijn hand en hopla. Maar weet je wat, dat krakt het tussen mijn tand. Zeker niet slecht, zeker niet slecht. Ik weet niet wat dat is, zijn we hier. Ja, we gaan het gewoon proeven, nee. Een cherryheid. We gaan dat ook voorzichtig open doen. Hier zijn open. Hopla. Bah, allemaal een rode boom. Kijk hier, gasten. Kijk. Een cherryheid. Dat ik zocht, maar toch met je hart. Smaakt heel speciaal, maar toch lekker. Ja, zeker wat een aanrader. Ik pijs dat goed en dat hier zijn. Kijk ze gasten. En dat eenmaal moet dat goed kunnen. En hopen dat er daar geen huis op zit of we zijn hier heel gedoucht, gasten. Het zou toch proper gaan zijn. Dat ziet er eigenlijk ook wel toch heel speciaal uit. Ja, zo'n felblauw drankje, ja, dat is lekker. En in een glazen flossen. Eigenlijk is dat wel veel beter dan hier en al die pastillepenpulletjes. Ah ja, veel beter voor het milieu. He. Oh, dat hier, maar wacht, hij had dat hier gaan spijten. Wow, zeg je het? Wow. Wow. Je moet een goed drinken, gasten. Ja, kan je er niet eten, nee, maar... Als je dat riekt, iedereen gaat die geuren herkennen. Ik ben het 100% zeker. Maar ik kan er niet zeggen hoe dat riekt. En dat is hun weer lekker. Taste of the Iceland. En wel, die Iceland proeft goed godverdikke. Dat vind ik iets beter dan in een Cool Eye. Een beetje minder straf. Hou versta je? In een Cool Eye was dat zo. Hou je dat in de mond uit, paf. Het zit in de mond en je proeft het echt wel heel straf direct. Kan ik mezelf hier eigenlijk ook niet ziek eten. We moeten in de video toch in twee delen hebben voor de jello te maken. Morgen ga ik toen hier sowieso deze hier proeven, een Big Red. Ik ga nu nog een keer proeven de Nerds met strawberry. Hey, de Nerds met vriezen. Strawberry. Ga ik naar Amerika gaan voor hen er allemaal West-Vlaams te leren. Godverdikke eigenlijk. Dat zijn dezelfde dingetjes, like die hele... Ja, kleine bolletjes, hé.
Wat een klein beetje in mijn hand doen zijn, niet al te veel. Hey. Kijk, je ziet je er wel, roze bolletjes zijn dat hier. Hopla. Oh, hola. De roze zijn iets beter dan de hele. Dat is mijn mening, gasten. Dat is mijn mening. Kijk, ik heb nu op net van heel mijn bazaar geproefd. Ik heb nu nog de Airheads. Hier een beetje van die ding. Chocolatjes. Dat en dat. En kijk hier nu nog voor te proeven. En dan ga ik morgen, oh ja, hola, niet te vergeten, de jello. Dan ga ik morgen proeven. En ik ga nu vanavond de jello voorbereiden. Ik ga dat niet filmen, want mijn kookkunsten zijn niet altijd très bien. En ik zou niet willen dat je ziet hoe ik de keukenoven in de fik steek. Dus ik ga dat nu gereed doen. Ga slapen en tot morgen gaan we in een video afwerken. Tot morgen gasten en alvast bedankt voor het kijken. Ja, kijk, ik ga hier nog rap een stukje bestek eten. Je kunt wel zien, bestek. Je kunt dat zo zien. Ja. Nee, blijkbaar is dat. Ja, het staat hier in de zak. Oh, verdikken. Oh, daar riekt nog een beetje straf, gasten. Boah. Kijk. Dat is lekker, ja, brokjes. Kun je er afreest wel een beetje zien, ja. Oei, patat op de grond. Ja, vind ik niet daar. Nee, afgekeurd. Bah. Nee, dat is volledig afgekeurd. Bah. Nee, dat gaat constant niet meer komen. Amai met een frak. Dat is geen aanrader, gasten. Dat was ik nog vergeten te zeggen. Kijk, ze zijn rondekes. En daarmee ga ik nu echt afsluiten voor vandaag. Kijk. Dat zal een chocolatjes zijn, hè. Ziet ze, een chocolatje is dat lekker. Een beetje een Ferrero Rocher-achtige. Tralala. Bah, kijk. Of is er nog een papiertje daaraan? Is dat nu papier of niet? Ja, kijk, gasten. Dan kan ik nog een papiertje aan verzekeren. Wat verdikt toch. Ah ja, kijk, er hangt toch nog een papiertje aan. Voor hetzelfde geld dat ik dat papier en al heb. Nee, man. Hopla. Bah. Wuk? Maar, dat is lekker. Het chocolade, dat verandert dat ik een poeier in de mond. Wow, dat is raar. Het is bijna raar, maar het is niet slecht. Maar, het is echt een raar gevoel in de mond. En zo gelijk pijn, dat zo een stukje chocolade is dat je in de mond steekt. Maar het verandert like gewoon in poeier en boh. En in de mond is like een poeier. Dat is godverdikke raar. Nou. Nu goed, het is niet slecht, maar het is heel speciaal. En nu ga ik gewoon koken en tot morgen. En nu is het echt zo, gast. Man. Ik kon me al lang genoeg bezig. He. Slap al, hé. Voilà, kijk hier. Ze. De jelly tralala is gemaakt. He. Kijk, hopla. En dan moet ik goed kijken, gast. En dan een beetje komiek, hé. Ja, dit voor te proeven, hé. Trekt wel goed. Maar vind, dat is nog hard voor in te staan. Amai. Bo. Wacht, hé. Kijk, ik moet dat hier goed bekijken. Kun je dat nu zien? Ah, voilà, zeg. En het is wel raar, zeg. Ah. Bah. Kijk dat de vroeger zo. En nu is de putter en toen in de mond. En wat is een beetje dat gevoel al zo. Het is echt heel raar. Het is wel raar, gasten. Het is niet slecht. Maar het is like ook niet heel goed. Oh, kijk, ik kunt dat weer ondersteboven doen. Echt, ik vind het niet zo slecht, hè. Man. En bij dat we nu toch zijn, hè. Want ik hier een kan anders proeven ook zijn. Kijk, ik hier nog een doos liggen ook. We gaan dat een keer open doen en dan ook even proeven, hè. Als ik dat hier nog open krijgen zijn. Ja, wij staan nu toch bezig zijn. Maar vind je, dat is hier anders bazaar, hè.
Kijk, hup, leeg. Vulbak binnen. Ah, kijk, dat zijn hier die dingetjes. Ik heb er al een paar van gekregen. En het kleine, oh. Dat zijn eigenlijk dezelfde, maar in de korte versies. Dat is hier blueberry, raspberry. Hoe kijk dat hier? Grape. Dat is hier mystery, white mystery. Dat is hier orange. Dat is hier watermelon. En dat is hier cherry, mon chéri. Wat ga ik van proeven, hè? Tja, kan ik hier zijn, maar van die kleine, die mystery kan proeven. Ja, ik ga het er ook weer niet opeten, want gisteravond vind man. Ik heb toch maar raar geslapen. Ik had een beetje broebels in de buik. Een beetje darmflora. Nog iets wat. Alles voor de YouTube, dat was ze zeggen. Tegen dat je spek hier ook me kreeg net. Zo verjaard. Man. Ja, we gaan weer een beetje moeten deurspoelen. Voilà, het is open zijn gasten. Wat je kan proeven, het ziet er wel, maar het raar zit, hè, bah. Dat is dus white mystery, hè. Het is raar. Maar vind je dat? En het is thuis, hè, dat commentaar nog brengen. Maar vind je dat? Deurspoelen, hè. Oh. Gasten, de white mystery, dat was niet slecht, zullen. Ik zet alweer een film vandaag. Het eerste dat we nog moeten proeven is hier marshmallow fluffy en toen de chiclijn. Ah ja, en morgen kunnen we ook nog een keer een ander smaakje proeven van die airheads. Dus ja, dat zijn nou twee dingen dat we morgen gaan afwerken in de video. Tot morgen, hè. Voilà, we zijn hier weer. En heb ik gezegd dat hier de fluffy marshmallow, wat ik heb proeven, hè. Hopla, dat is hier al een beetje open. Hé. Eigenlijk staat er al op dat je dat moet eten op een ding, op een stoete. Maar ja, we zullen er de harde kern in, wat we er al gewoon zo eten. Uit het vuistje. Hier eten we er eigenlijk Nutella soms ook uit de pot, ja. Ja, hoe werk ik van sommerste? Vet, dat ruikt lekker aan naar marshmallow. Maar kijk, dat is nou het raars, hè. Dat is lekker crème. Kan ik hem moeten lepen. Wow, kijk hoe raar. Hé, wel zot, hè? Kijk. Toef tegen de neuzen. Een hapje. Ja, dat is wel een kwappen in de mond. Dan... Ik weet wel dat de echt lager zit tussen de stoeten. Maar voor zoveel eten hen van. Lekker. We hadden nog één airhead eten, maar wat nu? Maar raspberry. Ja, ik zeg de rest moest maar zelf bestellen. En ook een keer proeven, ja, kan ik het meer moeilijk koken rond eten. Nog geen spekje en toen nog een watermeloen kauwgom. En het is toch gedaan, zo laatsten. Kun ik er hier zijn. Wow, wat een blauwe chique. Kleurstof. Wow. Hey, dat is echt lekker, hè? Blue raspberry. Kijk nog zo alleen chance. Hey, dat is echt goed. Deurspoelen, hè. Voilà, zeg. Hey, dat is een blue raspberry, dat is lekker, hè. Maar moet ik geen probleem, hè. Ik zeg, ik had voor een giraffe. Een giraffe heeft ook een blauwe tong, hè. Nog iets wat. We zijn aangekomen aan het laatste. Het is ook van Airheads gum. Ja, chicletten zijn dat zeker. Dus ik wil ik er ook zeggen, zoals beest dat ik aan het zetten ben voor dat om te krijgen. Stefan, bedankt voor het kijken naar mijn filmpje. Het zal eerst weer een lang filmpje geweest zijn, dat moeten we nu nog heel bewerken en doen. Maar nu zitten we eigenlijk al aan het laatste van het filmpje, dus moet je dat ook niet zeggen. Hopla. Stefan, bedankt voor het kijken naar het filmpje. Mijn chicletten zijn open zijn. En ja, vergeet zeker niet te liken en te abonneren en te doen. Ja, en een keer te zeggen wat je ervan vindt. Je weet het, als je een toa bestelt, gebruik die code dat ik hier gekregen heb, kost weer de Arne.5.
En krijg je er 5% korting in. Hupla. Hé, dat zijn nog chique chocolaatjes wel als fijne reepjes. Oh, hopla. Wow, dat is lekker raar. Dat krakt, dat is lekker hen. Dat is echt een raar ding in de mond. Dat is heel raar. Maar wel echt heel speciale watermeloen smaak. Ik heb nog nooit een watermeloen gegeten die zo smaakt. Zeer rood en aanrader, echt lekker. Tot de laatste keer assen. Ja, we gaan zien, het volgende filmpje misschien een keer uit een ander land spetten proeven. Nee, ja, waarom niet? Of wat daar van hebt, tjak zegt, spetten van de kruidvat. Doe iets wat, salut assen.